Zijn stok is mijn steun. Door het geloof zegende Jacob, toen hij op het punt stond te sterven, de 2 zonen van Jozef, waarna hij God aanbad, terwijl hij op het uiteinde van zijn staf leunde. Hebreeën 11 vers 21. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Toen ik de brief aan de Hebreeën hierboven las, zag ik een oude vader Jacob voor me. Hij was vroeger sterk, maar nu hij oud is, herinner ik me het verhaal van vader Jacob die op dat moment bijna dood was. Door geloof aanbad Jacob terwijl hij leunde op de bovenkant van zijn staf. Hebreeën 11 vers 21. Naarmate ik ouder word, leer ik meer op God en zijn trouw te vertrouwen. Ik realiseer me steeds meer dat hij mij jarenlang met zijn hand heeft vastgehouden die mij naar zijn overwinning leidde. Jesaja 10 vers 41. God leidt mij altijd met zijn advies totdat ik wijs word, en daarna geloof ik dat hij mij zal verheffen tot heerlijkheid. Psalm 73 verse 23,24. Het is allemaal vanwege zijn genade, nu voel ik dat hij het fijn vindt om mij te gebruiken als zijn instrument. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de prachtige familie van leeftijd, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen om de volgende lofzang te verheffen, niet vanwege mijn vriendelijkheid, niet vanwege mijn vloeiendheid, niet vanwege mijn rijkdom, ik werd door hem gekozen, ik werd door hem geroepen, niet vanwege mijn vaardigheden, niet omdat ik er goed uitzie, niet vanwege mijn superioriteit, ik werd geroepen, ik werd door hem gebruikt, als ik het kan, is het dankzij hem, als ik alles van hem heb, dit alles dankzij zijn genade, hij gaf het ons, al zijn gaven aan ons, als wij door hem gebruikt worden. Donderdag 6 februari 2025 omstreeks 13 voor 7 ochtends WIB ontving ik een privébericht van een trouwe kijker van deze pp van mevrouw TTK van PW Andip. Goedemorgen meneer met Pri, bedankt voor de pp van vandaag, waarin het leren en beoefenen van volwassenheid in Christus wordt besproken. Ik moet toegeven dat de menselijke natuur de neiging heeft om onvolwassenheid in Christus te tonen, het zelfvertrouwen is nog steeds zichtbaar, het egoïsme is nog steeds aanwezig. Ik denk nog steeds veel na over wereldse dingen. Daarom moeten wij geestelijk denken en het karakter van Christus navolgen en in praktijk brengen. Wereldse gezindheid moet beetje bij beetje veranderen door het voorbeeld van Christus te volgen, zodat er een geestelijk evenwicht in het leven ontstaat. Wij richten ons altijd op onze grote staf, de Heer Jezus Christus. We hebben vast wel eens gehoord van uitrusting zoals skistokken, kleine stokken om in de sneeuw te wandelen en stokken om te hiken. Later heb ik die stokjes niet meer gebruikt. Ik zal altijd iets of iemand nodig hebben om op te leunen. Shakespeare zei het mooi, God is de beste steun en toeverlaat in mijn tijd, op elke plaats en in elke situatie. Jezus is mijn grootste steun en toeverlaat. Amen. De inspiratie voor vandaag, leren van zwakte, leert ons te vertrouwen op Gods kracht. Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasih lidahku, bukan karena kekayaanku, ku dipilih, ku dipanggilnya. Bukan karena kecakapanmu, bukan karena baik rupamu, bukan karena kelebihanmu, ku dipanggil.
Karena